Ian. Is Isabello in de baan? Vreegt Frank en hij shut op zijn iPhone. Zijn rechterhand had een blikje Red Bull. Nee, nog net zo het Geert van onder zijn zwarte merklezen cap. Dit binnen de senioren. Ik denk dat Isa en Sven je nooit trainen. Frank en Geert zitten op een bankje in de bocht voor de finish van het autocrosscircuit van Makkum. Ze joggen uit de baan dat een paar auto's aan rondjes rieden. Het is vreedtejoen en de coureurs verkennen de baan voor het Fries kampioenschap van morgen. Meer dan 100 rieders zullen dan in verschillende klassen strijden om de titel. Frank en Geert hebben even geskoft. Ze helpen mij het opbouwen van de feesttenten. Er moeten grutte, zwieren houten platen op een vlier en er moet een bar in plaats worden. De jongens hebben mij twaan de tafels en de stoel de tent intogen. Nou ben ze even vrij. De jongens kunnen over haast net verstaan. Het loert van de crossauto's is verskorend. Frank vraagt het zwit van zijn varholen. Hij had een reden hollen van het zwieren tintenwerk. Maar hier op de baan is het ook warm. De lof boven de crossbaan trillet. Hoewel het al joen is en de zin haast ondergeet, is het benauwd en vies warm. Ken je redebol in de loft even uit? Prottelt Frank. Wat is het benauwd? Hij neemt een grutte slok van zijn energiedrankje. De zinnenbril zakkert hem van het zwet haast van de noos. Ja, zei Geert, maar daar ga ik een oplossing voor. En hij helpt 2 blikjes bier uit zijn boezem. Wat? Roept Frank verwonderen en hij luidt zijn mobiel del. Hoe komst er aan? Nou, dat is net zo dreig. Ik moest toch de stoel achter de bar zetten? Liet mij zus dat het door van de koelkast stier en dat er 2 blikjes uitroegelen. Ze sprongen mij in de boezem. Hij gooit een blikje naar zijn maat en even later zitten de jongens tevreden onder de ruitzak op het bankje. Dit is beter als dat gore zoekerwetter dat je altijd drinkt, zei Geert. Nou, antwoordde Frank, dat is net wie. In Red Bull, Monster en Bullet zit alles dat is nodig haast. Er zit een soort vitamine in en daar krijg je power en energie van. De krutte meuzes van de senioren flitten maar een allerheiselijkst kabaal op de baan. Nou komen de junioren, zei Geert en hij neemt een slokje bier. Maar wat nummer riet Isa? Vreegt Frank en hij klauwt om zijn knibbel. Maar 23, de auto met het roze dak. Oké, toch die eigen ticht, zei Geert. Waarom? Frank neemt een slok bier. Luister u nou een keer naar mij? Lies die mobiel even aan de kant en door die eigen ticht. Oké dan. Frank tot zijn eigen ticht. Jest het? Vreegt Geert. Wat? Jest het net? Frank skothollet. Het motorke van Isa. Ik had de oeren mooi om prutsen west. Ik had de motor compleet demonteren en alles weer in de olie zet. Het wie een helve job, maar het resultaat is naai. Het rint als een klokje en klinkt als muziek, zei Geert. Anders koft is hij de verste monteur van Isa. Geert, zoon van een garagehouder, is grutbracht maar auto's. Toen de toven wie, kon er al motorblokken demonteren en weer in de noor zetten. Als jonkje riet er al auto's uit en in de garage. Een autosleutelje is Geert zijn enigste hobby. En hij wil niet leven als letter een bedrijf van zijn huid toenemen. Squal is voor hem een straf. Nevens de leraren is er een matige leerling zonder ambitie. Geert zijn ambitie is om zo gauw mogelijk voor squallen te gaan. Het is zijn grote droom om ooit een Mercedes AMG te hebben. En dan net op mij die wijn, maar hudde hip op hoe het makkelijk stroom te rieden om chickies om te loeken. Nee, het gaat alleen maar om het loert, de vorm en de techniek. De Mercedes AMG is voor hem dé perfecte auto. Maar Geert weet ook dat dat altijd een droom blijven zal. De kostprijs van zijn wijntje is €250.000. Frank docht zijn eigen iepen en sjocht de roze stokkar nummer 23 in de baan. De juniorenklasse begint voorzichtig met de training. Ze laten de motor op temperatuur komen en ontdekken de baan. Ze gaan stadig op een droege baan. Don't vies het klinken als muziek? Ik vind het kabaal. En wat een milieuversmarging. De uitlaatgassen en het lawaai, het zou verbeen worden matten. Jank toch net zo Frankje Vega. Een paar dagen in het ier wordt je krost. Daar aan de ierskappen het van. Je moet een keer beginnen en waarom je net in Makkum? Dit is vergriemerij van benzine en de s'morgens gaat de loft in. Geert zocht hem aan en skothollet. Zo'n een paar weken is zijn vriendin heel ondof voor het klimaat.
Van de ene op de oorde dag weer vegetariër worden en maken hem zwagen over de natuur. Een vreemde draai, want de peerman Lien doet zijn opdracht van squallen krijgen om de naam van de BM in het park op te schreeuwen, hadden dat verkeerd begrepen. Alle leerlingen noteren populier, ikebeem, kastanje en wielgebeem. Maar Frankje onverschillig op het formulier zetten: derenbeem, grienebeem, kruttebeem, lietsebeem en omzegebeem. Dat hij nou zo vol mogelijk klimaatneutraal wezen wil, had misschien te maken met dat nieuwe famke in de klasse, Chantal. Dat famke is extreem uit het klimaat waande. Ze is zo klimaatneutraal dat ze geen make-up, geen kleurspoeling en zelfs geen deo broekt. Net zijn steen haar fletse uiterlijk en haar saaie kleding wie Frank voort onder de indruk. Op een makke me merken achter de draaimoeder hier hij samen gaan tuutjoen. Zie je geen bezwier maken. Een paar dagen later hier is een bakje oliven deelt. Doop is een mansje dat Samar op een dag een brief naar de gemeente stuurt dat er misschien een Bengaalske kutkever libbet in de wal van de crossbaan. En dan bestoof Frankie Vega er verantwoordelijk voor dat er een duur onderzoek dien worden zal en dat Jerry Makker met race stilline wordt. Saffie zal ik nooit gaan, zei Frank Vega. Dat beloof ik jij. Komt die klimaatgekte misschien tot dat nieuwe famke in de klasse? Die hippie, Chantal? De Greta Thunberg van Makken. Frank zei het neer en vaagde een pluske van zijn Calvin Klein shirt. Nummer 23 komt traag door de bocht. Forza Isa, roepen de jongens. Is Freun Basel in de baan? Vreegt Frank. Er komt de krek on. Sje, nummer zoon. Geert wies naar de goudkleurige stokkar van Sven. Maar grof geweld komt nummer zoon uit het riederskwartier. Hij stuurt de roeg de baan op. Wow, wat een agressie. Baas liet hem even chenilleren. Wat een lawaai. Wat een prachtige stokkar en wat een kreeft. Geert giet steen en sjocht bewonderend naar Sven, die door de baan vlucht. Het is eens wel apart. Sven en Isa binnen een setje, maar hij concurrent van elkaar. Is Baas een betere rieder als Isa? Vreegt Frank, die het nou lang uit in gas leidt. Beter? Dat is min te sissen. Sven had absoluut het beste materiaal. Daar zwacht zijn hart wel voor. Maar Isa is toeker op de baan. Schiet oren lien en weet altijd gatjes te vinden. Frank zocht naar het engeltje dat oer zijn vinger kroept. Hij had er niet mijn autocross, maar zijn vriend binnen de slocht op. En daarom gaat hij maar mee. Frank houdt van filmpjes maatje en die dan bewerk je. Knippen en plakken, filmpje eroer, muziekje eronder. Hij kan er nachten met wanen wezen. En als het net maar zijn eigen werkjes ontknoeien is, zocht er films. Hij zocht een soort films. Nachtenlang zitten voor goedkope B-films. Vooral horror, maar vampiers en seriemoordenaars. Maar ook science fiction. Maar nieuwe, griezelige aliens die bloed uit mensen zoeken. Het verhaal vindt erbij zaak. Het gaat erom hoe het er zoveel makker wordt. Hij zocht naar de cameraopstelling, naar de belichting en naar de montage. Wat mijn film waan, lijkt hem machtig. Dus eens is Isa beter als Sven, maar omdat Sven het beste materiaal had, is hij mijn favoriet voor het Fries kampioenschap in de junior stockcar klasse? Even zou het Geert niet. Maar dan draait er om naar zijn vriend. Ik zie het net vaak, Frankie Vega, maar deze keer had de bij de rochte aan. De verste monteur van Isa schucht weer naar de training. Schuch, daar staat zijn huid, zei Geert. En hij wies naar de zuidkant van de baan. Daar staat minder Baas. Ooit Fries stockcar kampioen en no monteur en coach van Sven. Hij staat aan de kant en leunt op zijn stok. In zijn laatste race, die het achterhoofd dus ik echt zijn laatste race weer, knalde hij bij het uitkomen van de bocht op een achterblauwer. Door de gong die te hier, gier zijn wijn 3 keer over de kop en beloon in een diepe greppel naast de baan. De stokkar wie een wrak en Minne moest uit de auto knipt worden door het brandwacht. Maar de ambulance ging naar het ziekenhuis. Daar zeggen ze dat zijn linkerskok op 4 plakken brutsen wie. De dokter die hem op operatietafel zei: ik ben benieuwd of deze man ooit weer in de kan. De operatie duurde meer dan 3 uur en er kwamen platen in zijn knibbel en heup. Het ankel lag helemaal in puin en wat maar een pin verzet. Zijn revalidatie in beste sfeer van krappel en 3 man wie zwier. Maar het karakter van Mirne werkt in zijn voordeel.
Hij wie de hele dag dwaande om het renwet te leren. Hij biedt door de pine hinnen en somtijds moest het medisch personeel hem aanremmen. Toch zijn hudde werkjen en met helft van fysiotherapeuten kon hij weer rennen. Al was zijn skonk nooit weer goed. Hij moest maar een stok rennen. Doet er weer thuis wie in Makkum, hier zelfs weer een keer in de stokkar rieden. Maar na een paar rondjes moest de taai aan dat het crossen de rem inziet. Hij moest uit de stokkar tild worden. Na die dramatische eind van zijn crosscarrière was het minder trainer, coach en monteur van zijn zoon Sven. De taak neemt minder zo serieus. Bij elke wedstrijd stiet hij langs de kant en bemoeit hem met alles. Vanzelfs prepareert hij de motor en is een verste monteur, maar hij is ook een strenge coach van de baan. Hij had altijd kritiek en zei dat zonder omhaal. Als Sven een flateke maakt in een race, dan spuit men een raak woord dat oren bijsteen. De peterkens gaan ongeveer samen. Hoe koest verdomme salet insturen in bocht 2? Ik meende dat er geen huis meer riet. Ik hier toch zijn dat het in de bocht de binnenkant houden mast. Waarom luistert net naar mij? Ik meende dat. Niks, ik meende dat. Luister je verdomme. Vierde keer toch zo aardig? We ben hier net om aardig te rieden. Ik ben hier om te winnen. Sven baas. De jongens nemen vaak baas. Geert nog zo'n 10 minuten van de baan en weer naar het ridderskwartier. Hij is tevreden over zijn training en wil net dat zijn wans keer oprent. Isa maakt het meer rondjes. Ze gaat concentreren over de baan en onthoudt waar de hoppels en gatten zitten. Dan trappen ze op het rugtein het gaspedaal in. Voor bocht 1 stoot ze eerst naar rechts en dan naar links. Ze gaat de achterkant van de stokkar naar boeten en drift ze door de bocht. Op het rugtein jouwt ze dan weer gas en stoot heeg in voor bocht 2. De jongens razen en springen als ze voorbij komt. Isa jet en sjocht het net en laveert tussen de orenauto's terug. Ze nou en dan deelt ze een tikje uit. Maar ze zwaagt wel dat de stokker geen skeel oprent. Het riet dreig, want er binnen een soort rieders en door de droogte is de baan een grote stofwolk. Er hing het zo'n soort stof dat Geert en Frank de wijn van Isa haast net meer herkennen. By the way, zei Frank, toch haast 2 biertjes regelen? Ik ga wat bij mij. En hij stekte de hand in de boezem van zijn kwarte broek. Triomfantelijk helpt er 2 verfrommelde joints uit. Hier, zei er, 2 fijne pretsigaretten. Een kwaliteitsjoint van riespapier en cannabis, als zeg ik het zelf, maar leefde en aandacht in Noord draait. Bliksem, dat ziet goed uit, Frankie. Het is toch wel vegetarisch, kniep eer het Geert. Puur natuur, kraait Frank. Frank zocht benauwd om hem heen. Hij wil net betrapen worden maar die softdrugs. Soms had Frank een grote bek, maar eens is er een bang mansje. Hij is blij maar de vriendschap van Geert en vooral Sven. Op squallen kan hij stoer wezen, want hij weet dat zijn vrienden achter hem staan. Sven, Geert en ik Isa nemen het altijd voor hem op. Misschien omdat ze Frank ook wel wat begruttelijk vinden. Hij wordt soms een pest op squallen. In een brand dat ding, zei de stoer, als ik geen meestal om hem heen sjocht. Geert jouwt Frank een vuurke en de zoege direct naar binnen. Stadig liet de grieze wolk ontsnappen. Hij knikt tevreden. Geert moet even kochelen. De sterk spul, zei er. Frank laakt het en nipt nog een haal. Hij houdt de eigen heel dicht. Beide jongens zitten tevreden op het bankje in het jongenslocht. Geert stwacht naar de zinnen die het als een reerde bal op de isomaar hinget. Dan draait er zijn hollen naar links en sjocht naar de feesttinten. De bouwploeg zit boeten om bier. Ik denk net dat ze u mee nodig gaan. Het werk is dien. Frank geniest het en zak het wat onderuit. Daar komen we mooi van aan. Het loert op de baan wordt stadig gewoon minder. De stokkars rieden suntjes haar roentjes. De training zit erop. Isa stuurt haar auto naar het veld naast de baan. Het zanneemde ridderskwartier. Daar, op het coureurs- en monteursveld, parkeert ze haar stokkar. De jongens op het bankje sjuggen Sven zijn hart zijn hut als een maar zijn stok rennen kan naar het ridderskwartier gaan. Sjug, zei Frank. Minder baas wil weer een soort commentaar aan. Hij zult Sven weer onder ankels staan aanbranden. Een vent van neert, prottelt Geert
en gooit zijn peukje voort. Alles wat er net meer kan, moet Sven doen. Ja, verschrikkelijk zo'n fanatieke huid, bromt Frank. Ik weet er alles van. Sneunst in de huiden bij het voetbal langs de line te balten. Naar links, naar rechts, chip gaan, maar even dieren je. Ik word er gek van. Het voetbal is beter als ze er net binnen. Lokkig met mijn huid op sneun werken. Ik zou me deerskam je. Toch best toch skipper, zei het Geert droeg. Ja, antwoordde Frank voorzichtig. Maar als ik een flateke maat zie, skellen ze ik op mij. Geert knikt. Hij had een keer een wedstrijd van Makkum onder 16 sjoen en Frank maakte gauw dus een blunder. Frank is geen atleet en kan de bal net zo goed inschatten. Hij doet er vaker hoe hinnen als dat ze had. Onder materiaal kent het lezen, want Frank had de mooiste keeperstruien. Roze, geel en fluoriserend groen. Minder tot hetzelfde bij Sven. Kom, we beginnen even nou eens helden. 2. De jongens komen moeizaam oerijn. De joint en het bier hadden skonken sfeer maken. Ze sloffen naar het veld naast de crossbaan. Onderwijs komen ze minder baasje in. Zijn donderspeech had hem een rode kleur. Zonder te groetje hing het er van de trein. De jongens kuierden tussen de crossauto's en de monteurs toch. Het roekt naar benzine, olie en verbrand rubber. Dan sjosse Isa, die in haar roze raceoveraltje in de achterboon ontrapert. Frank pakt gauw zijn iPhone en zet zijn camera op video. Hey, roept Geert. Die auto kan er niet ontwan. Och, zei Isa en ze zet haar helm aan. Het wie een heel dal ruk. Ik kon de lijn net vinden. Ik liet alle kanten uit. Het motorke kent net lezen, zei Geert. Hij had de kap omheen en stwarret naar het motorblok. Alles schot er strak en skin uit. Dit is het maximale. Hij vaagt zijn vettige hand aan om zijn t-shirt. Dan komt Sven erin. Hij valt net te missen. Een jongen van haast 2 meter, maar lang jocht hier en stielblauwe ogen in een spierwitte overal. Sven is populair in Makkum en omstreken. Hij is grappig, sympathiek en sjocht eruit als een jonger van een boyband. Boppe dat ken er alles. Je kan het ze gek net bedenken of Sven ken het. Hij is een geweldige voetballer, een toekekeertser en blinkt uit in atletiek. Toen ze op een sportdag van Squale 4 leppen moesten, sprong hij zonder training meer dan 15 meter. Een squalrecord. Weet de reuze op Frank en draait zijn mobiel naar Sven. Ik neem aan dat hij hard weer een soort nuttig adviesjoen had. Sven laakt het zuntjes. Ja, hij had heel kalm en beheerske wat tips ondroegen. Zoals, Doris verdomme als nou het wief. Het liep het nergens op. Verskieten tiert. Doris als een beppe van 96. Zie je daar nog in helemaal een scootmobiel? De jongens en Isa skateren het uit. Die men had er wel verstand van, zei Isa. En ze strikt toch haar lange zwarte hier. Nou, ik leuw dat ik nummer 23 een paar keer voorbij rijden ben. Ik zeg die alleen nog maar in mijn achteruitspiegel, laat het Sven. En hij jouwt Isa een vriendelijk tikje. Isa boegt wat verroer en kreeg het een kleur. Ze vaagt haar hier naar achteren. Het zwet dript eruit. En het is ik zo fucking warm, blaast ze. Eerst die overal uit. Isa gaat achter de stok aan staan en maar recht naar de jongens tocht ze haar raceuniform uit. Ze vrot en wrakselt om uit die roze overal, die zwieven is toch zwet en stof, te komen. Ze had geen t-shirt aan en haar zwarte BH stekt oortje in haar witte vel. Frank is nog altijd aan het filmen. Isa stiert voor roer en stroept overal naar onderen. Nou stiert ze in haar zwarte string. Frank filmt terug. Al trilt zijn hand. Isa stapt uit de boksen. Frank bleut filmen. Al zocht Geert een verwieten toon. Sven, die stiert te praten met een paar monteurs, had niet in de gaten. Nou gaat Isa op knippels en helpt een handdoek uit haar sporttas. Ze vaagt de 's morgens en het zwet van haar meerige lichaam. De mobiel stiert nog altijd aan. Dan helpt ze een skin t-shirt en een kwarte broek uit de tas. Ze stroept rap in de skinnen kleden. Frank houdt op van opnemen en docht zijn mobiel in de boezem. Zullen we zien of we wat te drinken krijgen kunnen in de feesttinten? Sven had zijn overal heel uit en had de mouwen onnoor knopen. Hij is heel bleerd en zocht er zoen en sterk uit, als een atletische Griekse god.
Goed plan, roepen Frank en Geert en ze kuieren naar de tinten. De bouwploeg zit voor de tinten op lege kratjes bier. De hoenekop dondert tot de loertsinstallatie. Masterchen, waar komt ter aan? Roept Henk Jager, voorzitter van het bestuur van de autocrossclub en voorman van de tintenbouwploeg. Daar ben uw arbeiders, uw helptroepen. Ze nemen even koft en komen waarom als alles klaar is. De heren wie non chillen. De bouwploeg lakert. Frank en Geert krijgen kleur. Je bent echt onvervangbare krachten dat je op bouwen kennen, zei Henk cynisch. Dat je mij bouwen kennen, zei hij nu de groep. Dat wordt wel laken. Maar wel fijn dat je mijn plaatselijke favoriet mijn om haar, us onstinde kampioenen, Isabel de Vries en Sven Baas. De bouwers robben loert en stekken haar bierflesjes in de loft. Isa en Sven weten geen houding te aan en staan er wat onhandig bij. Maar super kwartet, giet Henk verder. Hoe oud ben je? 16, leugent Frank. Zei Henk. Dan mag je hem eens nog geen bier gaan. De jongens en Isa sjoggen naar de groen. Bromt Henk nog een keer en hij wreeuwt door zijn kin. Och, Henk, zei het grauwe sierbe, die maar de recht naar haar tas zit. De jongens had ons geholpen en Isa en Sven haar zwiere warme training dienen. Net zo precies doen, jou zijn bierke. Henk denkt even na. Nou, doe dan maar, zei het er op het laatst. Het is zo akelig warm, je mag wel een bierke verzinnen. En hij viskert fjouwe flesjes uit een tobbe vol met ijs. Maar een oorstekker witte de dopkes er al. Net je modus is, Balter. En liet dus toosten op de nieuwe Frieske kampioen bij de junior stokkar, Isabel de Vries of Sven Baas, roept Sier beloerd en hij stekt zijn flesje in de lucht. Tjoch, roept de bouwploeg en op de achtergrond zongt de hoenekop mooi smoor. De fjouwe vreun gaan op het gas zitten, wil ze het stadig tjusten wordt. Frank helpt zijn mobiel weer uit de boezen en filmt de bouwploeg. Dan gaan in een de kleurde lampjes aan die in streng onder de tinten hingen. Grauwe Sier beschrikt saf van de lucht dat er achterhoofd van het kratsje valt, maar een biertje in de hand. Maar een klap leidt er lang uit in het gas. Het bier omhinnen. De groep skatert het uit. Een gouden TikTok-clipje, brult Frank. Hast het opgenomen? Vreegt Isa. Ja, kraait Frank. Het stiert erop. Dit gaat viraal. Dit wordt een soort likes. De fjouwe vreun leest lang uit in het gas van het lightje. Haha, die grauwe Sierbe, wat een loony. Sierbe komt mij laaien oerijn. Stelt zijn hoenenkoppen, bromt er naar zijn maten en vaagt het bier van zijn gezicht. En jim hangjeugd. En hij wies naar Frank, Geert, Sven en Isa. Ik had zelfs een bierke voor hem versierd en al laat je mij uit. Ik zal nog eens wat voor hem doen. Dan wacht er naar de uitgang en roept een paar keer, geen respect, geen respect. Frank zei het, als er uitlaken is, ik maar eens naar huis. Het wordt morgen een lange dag. Ik ga het je wel bezoeken. Samen uit, samen thuis, zei Sven. En hij en Isa gaan ex staan. Ik bleuw je nog even, zei Geert. Net te lang hing je bleuwen. Misschien had ik daar nog nodig, monteur, zei Isa. No probleem, mem. Het motorke rint perfect door zijn stappen. Maar ik zal er op tijd wezen. En Geert gaat op het kratsen zitten, dat grauwe sier van afvoel. Groetnis en forza makkem, roept de naar zijn vreun. Frank, Sven en Isa rennen naar de uitgang. De warme, makkeme nachtdien. Als ze bij de nijbouw binnen, zei Frank, vreun, het beste. Ik zal je moon. En betiert te wijzen, we rieden om 11 uur, zei Isa. I will be there, honey. En Frank steekt 2 vingers in de lucht. Forza! Als Sven en Isa om mijn hoeken binnen, zei Sven, ik hel je moon op. Hij versliept hem 100%. For sure, knikt Isa. Het stel kuiert trotjuster en verlet makken. Het is stil, warm en er zit net een zuchtje wien. Sven pakt Isa haar hand. Het voelt zwitterig aan. Isa zucht naar Sven en ze kan haast net leeuwen dat ze een setje binnen. Sven is een kop grutter, sterk en ook griezelig knap. Hij is de bink op squallen en lijkt een fotomodel. En Isa? Nou, Isa vindt haar zelfs net krees. Ze is onwis hoe haar meer smelle lichaam. Hoewel ze al 15 jaar is, had ze maar cup B en ze vindt dat ze een jongenskont had. Ze wil graag sexy wezen,
maar ze vindt haar zelfs het zin oerstelde van sexy. Daarbij vindt ze haar eren te wierd staan en daarom bedekt ze de flappers maar een lange hier. Isa snapt net dat Sven maar hard giet. Hij kan alle famkes krijgen. Wat is er onttrekkelijk aan haar? Sliepste jong bij die mem? Vreegt Sven. Krek als de ouders van Sven binnen die van Isa uitenoor. En krek als de ouders van een vreun weer de huid en mem van Isa beide in makken. Er zitten maar een paar stritten tussen. De skiering van Isa's ouders die er wel inhakt. Haar huid zei op een joen nooit warm eten dat er een vriendin hier. Ien uit makken nog wel. En wie samen voortgien. Samen! Als een tongenslag bij heldere hemel. Isa en haar mem wien verbjusteren. Beiden hien ze nooit merken dat hij al een tijd een relatie hier met een andere vrouw. Isa, haar mem, kon het net verwerken en zie het dagen goelend op de bank. De weken nadat haar huid net meer thuis kwam, wie het krekkel weer erin stonden. Nou, zo'n 2 jaar later gaat het een stuk beter en Isa komt ik weer bij haar door de vlier. En Isa Matthijaan, dat vrouwtje, huid zijn vriendinnen, tier haar best docht en ik wel aardig is. Maar het laatst is Isa gewoon bij haar mem. De cross wie eens de oorzaak dat de ouders van Sven uitnood gingen. Huid minnen wie alleen nog maar met zijn eigen crosscarrière dwanen en doet hij door het ongeluk zelfs niet meer risico, stut ze al zijn tijd, yield en energie in de carrière van Sven. Minne zette alles op alles voor zijn zoon en dat zette ek de huishouding en de relatie met zijn vrouw onder druk. Daar kan bij dat Minne net een makkelijk man is. Hij had ruzie met zijn ambitie elke keer die belutsen is bij de cross. Ruzie met het bestuur van de autocrossclub, alle vrijwilligers op een baan en zelfs met het publiek. Er had zelfs een tijd west dat er net welkom wie op een crossbaan. Het is net voorneerd dat zijn bijnaam in Makkem Minne Hoen is. Sven zijn mem kon net meer oer de spanning en de frustraties van haar man en vregen de skiering om. Sven had geen les van de breuk. Het hier volle jedermatten, zei het in zijn vreun. Door de weekend is er bij zijn mem, in het weekend bij zijn huid. Ja, ik sliep bij mijn mem, zei Isa en ze zucht naar de groen. Sven knikt. Zal ik jij thuis brengen? Vreegt er. Best, zei Isa en ze helde haar schouders op. Ze rennen naar het oude centrum. Bij het lietse hierhuiske dat Isa en haar mem Wenny houden ze stil. Sven zocht in de blauwe ogen van zijn vriendinnen en uit de roerde hollen. Hij leunt een beetje vooroer en tuut het haar. Hij drukt zijn lippen op die van Isa en hij pakt er stevig beet. Isa tuut het waarom. Eerst voorzichtig, maar even later docht ze haar eigen dicht en tuut het haar vreun met passie. Sven zijn hoorn giet onder haar t-shirt en hij aait haar warme reer. Hoewel het zwitterig warm is, had Isa piekenvel. Dan gaat Sven naar de voorkant. Hij strikt door haar BH. Hij viel aan haar borsten en kniept erin. Isa schrikt een beetje, maar let hem beginnen. Sven rekt een beetje oeremus en pakt haar bij de kont. Nood draait Isa haar hollen en flustert. Restig on, Sven. Maar Sven doet net restig on en wringt zijn hoorn in haar broekje. Nee, Sven, dit wil ik net, zei Isa. Ze viel zijn hoorn in haar slipke. Sven, zei ze nog wat loerder. Ik wil het net. Het jouwt haar neer. Haar vreun jet haar net en trilt zijn hoorn verder in haar onderen. Isa wil haar losloeken, maar Sven had haar stevig vast. Isa wrakselt en probeert te ontsnappen, maar ze zit vast in zijn greep. Binnen het de bierkes die het hem zagleun en losslaan maatje? In elk geval is dit net de Sven op waar Isa verliefd is. Nee, Sven, roept Isa nou, het doet zeer. Nog houdt de vreun net op. Uit alle macht probeert Isa haar zelfs te bevrijden. Maar haar onvaller is sterk. Met moeite riegelt ze de rug gewoon los. Eerst probeert Isa Sven voort te trillen, maar dat slaagt het net. Dan had ze nog maar één optie en slacht ze Sven zo vol als een kind in het gezicht. Sven schrikt en zijn greep versloppert. Op dat moment trilt Isa hem van hem aan. Klootzak, grutte gore klootzak, raast ze. Haar stem draagt 4 tot de makkeme nacht. Dan doet ze de kling goed en rent voort. Verbjuster stiet Sven onder het vele loch van de streetlanterne. Hij komt weer bezin als Isa de achterdoor van het huis maar een klap teruggooit. Sven skolt maar de holle en rent de street uit. Verdomme, mompelt er, verdomme.
Treien. De morgen maas, de dag van het kampioenschap, is Sven op het tiert wekken. Als had hem haar PO geslipt. Het is net alleen nog de spanning voor de wedstrijd die hij met de sleepouden had, maar ik zijn gedrag naar zijn vriendinnen, Isa. Waarom hij in haar zin aan haar lichaam ziet, is hem net duidelijk, maar vol dat de fout west had. Dat hij net luisteren had naar Isa en dat er respectloos met haar omgaan is. Dat zit hem dwars. Hij viel hem zo schuldig dat ik in eigen tegen die had. Al voor zeizen is er van bed. Nadat hij hem vosken had, zocht er op zijn telefoon. Hij twijfelt of er Isa een appje sturen zal. Een appje mij sorry en dan neder om verjouwing vregen. Na lang nadenken tocht Sven het toch maar net. Op die manier brocht je aan hoe wat zo persoonlijk is, vindt er uiteindelijk wat te makkelijk. Om 7:08 komt zijn huid naar onderen. Morgen, bromt er. Wist er nou al? Ja, kon het sliepen. Dat is een goed teken. Dan ben je er met waande. Ik denk, ik ben er eens wel wist van dat Sto Joet Fries kampioen wist. Dat mist mij net. Doos stiet Joet met de beker en de blom. Sven helpt zijn schouders op en smart een stuk balen. De heer en baas zit Shinwar oer onder de keukentafel. Zal ik een bakje thee voor de zetten? Het is belangrijk om goed te drinken op zijn dag. Het wordt behoorlijk warm, Joert, dus er mag een soort wetter drinken. Dat mag net vergeten, zei het huidbaas. Sven bromt wat. En even hoe de race, geeft me in de baas verder, als er het wetter voor de thee opzet. Thomas Jelle Visser in de gaten houden. Dat is echt een favoriet en een snelle jongen. Daarom is die start zo belangrijk. Thomas zwaar je dat ze in de eerste bocht voorronde lijst. Dus als het locht op green spat, vol gas naar de bocht en dan naar binnen snijden. Sven kaagt op een stik ballen met cheese. Lust het wel? Vreeg Minne. Ja, zei Sven. En als dan als eerste uit de bocht komt, dan moest onderin de baan blauwen. Zij kist het beste de onvallen opvangen. Dus blauw onderin en op hokkenplak start Isa. Sven onderbreekt de preek van zijn huid. Isabelle Fries? Geen idee. Maar Isa is geen concurrent. Ze docht het oors knap met het orenbakje van mij. Geert had het motorke er knap voor. En Isa riet toek. Zijn huid ziek helle jip. Isa. Thomas net dwanen wezen maar dat famke. Thomas die concentreren op die eigen race. Wat kan Isa daar schelen? Sven spat oranje. Isa is toevallig wom je faam, roept er. Thomas die net al lieden litten tron die faam. Het gaat je verdomme om het Fries kampioenschap. De eerste trein ging naar het Nederlands kampioenschap. Hast het wel in de gaten? Al het minnen. Deze race kan niet maaien of brekken. Focus je die. Sven gooit zijn bal op tafel. Ik ben klaar mooi. Hij rent de kamer uit. Wat is to? Roept zijn huid. Op dat moment maakt de wetterchat een skel loert. Ik gaan, zei Sven en hij pakt zijn tas. Ik had thee voor die. Wat fuck mij die thee? Roept Sven en hij pakt zijn tas. Ik gaan. Crackers met me Pierilien. Sven klapte door achter hem dicht. Minne baas bleef verbjusteren achter. Leuk en maar een bak agressie in de beelg rent Sven trommakken. Nou, rennen. Het is als draven. Onderwijs vlokt er een paar keer. Waarom zo'n donderspiet stinkt er? Hij weet verdomme zelfs ik wel hoe te racen mat. Alle keren werd hij net vregen adviezen en die bakken kritiek. Hij dacht het in de eigen van zijn huid nooit goed of net goed genoeg. Hij skopt je in een blikje als ze de midstrit inrent. Dan bleef de steen bij slagerij de Groot en begint te klimkje. Hij moet altijd klimkje als zijn maat Frank Vega de Groot ophellet. Want boven de etalage van de keurslachter de Groot hing het een boord maar de tekst: voor al jouw vlees vast van het mes is de Groot het adres. En daaronder een tekening van een Lights in de Co. Een slachterij maar een Lights in de Co. Krijgt als Geert een Co maar nocht en in Polonaise het slacht te zien en leed er hem genies in het aas zitten. Sven vindt het boert humor en zijn minnezinnen zo weer voor de helte voort. Als Sven de doorriepen docht, stiet de man van Frank in een witte jas achter de toonbank de droege wasten op te hingen. Goeiemorgen, vrouw de Groot, zei Sven als ze de slachterij in rent. Is hij vegetariër al wekker? De vrouw achter de vitrine zuchtte Jip. Ik geloof dat hij nu voor een jong nog op bed ligt. Hij had de hele nacht weer van die vreselijke moord- en deerslagfilms zien. Ik zal hem roepen. De vrouw slofkert naar achteren. Sven zocht dat de man van Frank ek het logo van de Lights in de Co achter op haar witte jas had. Frank! Sven stiet in de winkel. Komst er al? Als ze waarom is, zei ze. Ik weet net wat is Frank markeert. Hij is tegenwoordig zo dwes als een balken.
Toen kies je hoendogs wel? Ja, vanzelf, zei Sven. Salami. Correct, zei de vrouw achter de toonbank. Dat hoentje hiet al 5 uur salami. Nou wel Frank, je nam me verhoring broccoli. Een hoen maar de naam broccoli. Hoe bedenk je het? Dadelijk maar die eerme hoen alleen nog maar van het plantaardige fretten ha. Sven proest het uit. Was ik een stik was, zei de man van Frank. Is het vega? Knip eerst Sven. Nee, vanzelfs net. Dan graag. De man van de vegetariër knikt. Thomas, je het wel winnen. Heel makkelijk berek het op die, zei de slachtersvrouw als ze hem een stuk boterham was houdt. Sven helpt de schouders op. Ik zal mijn best doen. Dat is het enige dat ik ken. Mijn best doen. De vrouw met de lights in de koper recht knikt. Ik heb vertrouwen in die, Fries kampioen. We zullen zien. Zes met zijn Frank dat ik boeten wacht je. 10 minuten later komt Frank hastig naar boeten. Hij wrilt in zijn eigen en het hier stiert hem recht op de kop. Hij had een blikje bullet in de hand. Jee, wat bestoot betiert. Hoe laat is het? Ik goeie morgen, zei Sven. Het is kwartier van Jochen. Wat idioot betiert. Je me race is toch pas om 11 uur, hè? Frank zet zijn zinnenbril op en neemt een slok drinken. Sven knikt. Leer maar zeggen dat ik het huis vlechten ben. Mijn hart zit er op de preekstoel. Ik moest dit, ik moest dat. Ik wie er wel klein mooi. Oké, zei Frank en hij helpt een hand door zijn roegen hier. Wacht je, ik maak je foto vrij. Waarom een foto? Sven docht zijn hand heel voor zijn gezicht. Ik ga een plan om een soort van documentaire hoe die te maken. Wat? Een documentaire? Zei Sven verbaasd. Ja, hoe het kampioenschap, zei Frank. Ik denk nog nooit over de titel. Sven, baas op eigen cross. Of Sven Baas, koning van de cross. Of The Man, The Legend, Sven Baas. Ik weet het nog net. Is dat net wat hoe de top? Het onderwerp van de docu scoorde zien hollen. Misschien, zei Frank en hij neemt weer een slok van zijn energiedrank. Kom op, naar de baan. Benijd of is zijn Geert er al binnen. Het is druk op het Rielerspark. Coureurs en monteurs lezen de laatste hoorn onder racemeesters om ze optimaal onder start te krijgen. Motors willen start, banden willen verwisselen en man die overal sleutelen onder het materiaal. Het roekt naar verschroeid rubber en benzine. En hoewel het nog betierd is, brandt de zinnen verskworrend. Sven en Frank rennen streekrocht over het veld naar de stokkar van Isa. Hey, zei Sven. Hey, zei Isa. Maar klap toch Geert het motorkapje dicht. Neer meer ontwaan, zei er. Hij had een zwarte veeg op zijn gezicht. Bist tevreden? Vreegt Sven. Tevreden? Ik denk dat ik zou aan de slag kan bij het Red Bull Racing Team in de Formule 1. Ik zou het wandje van Max Verstappen zelfs oppimpen kunnen. Hij vaagt zijn smarige handen aan op zijn lichtblauwe t-shirt. Nou, dat belooft wat, zei Frank. En hij sjocht in de cabine dat Isa dadelijk zitten mat. Geert ziet maar de handen in de zijde. Maar dit wandje doen wij maar voor de prijzen. Als Isa een beetje in farm is, mat dat slagje. On een motor kind in ieder geval net lezen. Forza! Frank, die nog altijd voor roer stiert en naar het interieur van de stokkast waren, zei: oh, wat een druk, wat een pressure. Isa, du moest nog wel winnen en du moest geen flaters maken. En kies Geert net schuld, Jan? Het leidt net onder het materiaal. Poeh, ik zou een beetje zenuwachtig worden. Ophouden nou, Frankie Vega, zei Sven. Zit de zaak net op te naaien. Isa docht een stap naar voren. De hoes net voor mij op te komen, Sven, zei ze bits. Ik kan mezelf voor redden. En by the way, Frankie, ik ben zo kalm als het me kan. Ik ben net zenuwachtig. De druk laat bij ons wonderboy Sven. Zijn wijn shot eruit als een Ferrari, maar had ik hassenvolle kosten. Hij had het beste materiaal, hij is de favoriet en moet kampioen worden. Hij had druk. Sven stierde wat onnozel bij en sjocht naar zijn skon. No. Zullen we het wat gezellig houden, zei Geert. Het is een prachtige dag en we mogen racen in de stuursdwarp. Dus chill. De vrouwen vreun binnen even stil en sjocht mekaar net aan. Frank zocht wat op zijn mobiel. Geert loopt om zijn cap en Sven ziet het wat in zijn boezen. Het is Isa die de stilte verbrekt. Ik wil het graag gezellig horen, zei ze. Door deze race moeten we geen ruzie krijgen. Het is maar een race. Prima, zei Sven. Laten we er een aardigere wedstrijd van mooi zien. En maar de beste die wil winnen. We zijn uiteindelijk vreun en moet geen stront krijgen om de autocross. Het is maar een cross. De vreunenploeg knikt. Mooi. Dan ga ik nou naar mijn eigen stokkar. Mijn hart zal er nooit wel wezen. Succes alleer. En ik groet het trio. Kan ik even maar die praten, Frank? Zei Isa. Frank zocht verheerd.
Best? Kom, zei Isa en zij en Frank reden naar een plakje dat het minder druk is. Ze bleef staan onder randen van het riedersplak. Toen was juist een filmpje maken, bekent Isa. Ja, dat kan wel klopje. Ik maak een soort clipjes. Toen was het een filmpje maken, doet ik mij verklaaide. Ik, stammert Frank. Toen was een clipje maken waarin ik in mijn onderkleding steen. En dat filmpje, dat ik heel neken insteen, had op TikTok zet, zei Isa grimietig. Nou, zei Frank niet. Sukkel, wat was er maar breken, Frankie iPhone? Wat is daar het doel van? Waar komt er geen loert uit Frank? Ik waard je het wekker en mijn mobiel zit vol met appjes van vriendinnen die het filmpje al zien ha. Ik ging krek nog net viraal. Isa drukt nou haar wijsvinger op het borst van Frank. Luister je nou even goed naar mij, Frankie Vega, zei ze stadig en sjocht hem lulk aan. Ik had je al vaker waskagen, toen was me net zonder te vregen filmje. Daar had ik een hekel aan. Isa sjocht ernstig. Dus door helles no dat clipje van internet. Zo net, dan zwaar ik dat je weer frikandel niest. Dan stamp ik die gehaktstaven bij naar binnen. Tot de voorkant en de achterkant. Duidelijk, domkop? Frank zuidt neert, knikt, pakt zijn iPhone en delete het filmpje dat Isa bijstiert. Spietig zuidt er. Toen was de best grutsk wezen. Daar gaat het net om vege gehaktbal. Toen was zonder tasstemming en stiekem filmen en het op social media gooit. Ja, het is nou wel duidelijk. Ik zul het nooit weer dwan. Mooi, zei ze verrommen. Dan kan ik me nou concentreren op race. Fjouwer. Als een mooie startnoemer, zei het minder baasje in zijn zoon. Oké, zei Sven het altijd enthousiast. Hij is de ruzie van een nog net vergeten. Hij gaat op een motorkap zitten en wringt hem in zijn race overal. Door was startnoemer Fjouwer. Dat betekent dat ze de onderboetenkant van de baan op de eerste riegen stiest. Een prachtig plakje. Minder baas had voor het eerst zo'n de wekker is een glim op zijn gezicht. Sven knikt. Op hokkenriegen stiert Isa. Daar ga ik net naar jongen. Minne helpt een briefje maar de startlijst uit zijn boezen. Isabel de Vries had noemen Tretjen. Dat is onder de binnenkant op Riegevjouwer. Dat is een kanslis plakje als het mij vregest. Spietig en sneu voor haar, zei Sven. En hij rist zien overal dicht. Ja, spietig. Maar letten we het net hoe Isa. Het giet je om die. En let nou op wat ik daar zie. Scherp wezen bij de start. Jelle Visser stiet naast die en achter die stiet Sander Couperus. Dat is ook een rappen niet in. Dus de eerste bocht heeg instekken, dan kregen ze meer gong. Na de bocht moest naar binnen snijden. Het moet raar gaan als het dan net de lieren bist. Als het dan voorop lijst, moest de min van de baan horen. Als ze daar naar passeren willen, vanuit de boetenkant, moet ze volle meer meters rijden. En als de concurrenten naar aan de binnenkant inhelden willen, kunnen ze afsnijden en komen ze er net langs. Minne sjocht zijn zoon aan. Hast het begrepen, Sven? Zei het stadig. Ja, vanzelfs, knikt Sven. Heeg instarten en dan de boel teruggooien. Snout sjocht hem aan, maar is er net heel wist van of zijn zoon het begrepen had. Als ze riest, als ik daar nou uitlijn ha, gaat er verder, steen wij maar de beker. Broek die tips en Doop is Fries kampioen. Kom goed, zei Sven, en hij docht zijn helm op. Nog geen 40 meter verderop, sjocht Geert naar de startlist. Hij docht zijn cap aan en Geert met zijn vingers door zijn hier. Bliksem, zei er, net een beste lotting, Isa. We staan op de 4e riege, maar startnummer Tretjen. Een ongeloksnoemer. Tretjen, vreegt Isa, sleutje naar Stokkaar. Daar had ze nog een beetje skaat. Dat is juist mijn geloksnoemer. Heel apart, zei de vaste monteur. De meesten willen net starten maar dat noemer. Ik ben binnen op 13 november. Mijn naam had Tretjen letters en ik ben hier op de schoolstraat Tretjen. Geert scholdet zijn holle. Doe best en bleust naar Pattenwattel, Isabel de Vries. Maar zie wat even hoe de wedstrijd ha? Sorry coach, trainer, monteur, zei Isa en ze glimket. Bron los, hoe doen we het, Joet? Geert zet zijn cap recht. Ik denk dat de meesten naar de start heeg opsturen om meer gong te krijgen. Na de eerste bocht sturen ze alweer naar onderen. Ik weet zeker dat het een chaos wordt. Als ik die een advies aan mooi, dan zit ik blauw onderin. Ik denk dat ze de vrij baan krijgst. Misschien. Isa helde de schouders op. Lul mij nou maar. Dit is voor die de beste tactiek. Oké, zei Isa. Kun je even voor me staan? Wat dan? Ik doe mijn kleding uit. Oh, prima. Ik hoor dan ek die hier los, zei Geert jolig.
Rest de monteurke, ik doe mijn race overal aan. Geert maakt hem breed en Isa docht rap haar kwarte broekje en haar t-shirt uit en stroept die naar overal. Verder nog wat? Vreeg het Isa als ze de race nu aan had. Ja, naast hij start Simon van der Velde. Dat is een blien hinder. Die broekt zijn stokkar als een botsauto. Houdt hem in de gaten, hij riet die saf van de baan. Dat wie het? Ja, ik lul het wel, zei Geert. En drink nog wat, want het is om te smoren op een baan. Neem een Red Bull. Misschien jouwt het hij vleugels. Vol zwaar zocht de monteur naar zijn rietster. Mas toch naar de wc? Wat dan had het nou? Isa laak het. Nee, ik ben hier om wel leeg. Ik ga van een morgen wel 4 keer naar het huis geweest. Misschien haak ik toch wat les van de spanning. Mooi, dan kan ik nog maar één ding sissen. Crazy Isa, start your engine en succes. Box? Box, stel je net aan, kom hier. Ze pakt Geert beet en tuut het hem in zijn beswitte nekken. Geert zijn cap stiert nog scheef op zijn holle. Isa kroept hem zo heftig aan dat hij geen lucht kreeg. Do is de beste, Jood, prapt er in Isa hals. Jest mij? Win, Jood. Do hast het verzinnen. Do bist een kampioen. Dan liet Isa los en pakt haar roze helm van het roze dak van de stokkar. Ze stapt soepel in haar racemeester, docht de riemen vast en haar wand noon. Dan start ze haar auto. Of tenminste, probeer het te starten. De motor docht niks, noppes, nada. Nog een keer starten. Werk in loert. Isa sjocht ernstig naar Geert. Die sjochters kreeg een hartaanval. Zijn eigen rooie de gast uit. Hij had naar adem. Dit kin het, raaster. Dit kin het. Dit bestiert net. Grapke, zei Isa en nu start ze echt de motor. Het loert is allerheiselijkst. Als een peloton kabitbussen die tegelijkertijd afsketten worden. Als fjouwer Harley Davids's op een riegen zonder uitlaat. God dank erop Geert. En hij had zijn vingers in de eren. God dank. Was me nooit weer zo schrikken litten. Geert is zichtbaar verrommen en had het weer lucht. Kop omheeg en plat ervoor. Forza, Balter. Isa dochter Tom kom heeg en zet de stokkar in de versnelling. Stadig giet ze van het terrein naar de ingang van de crossbaan. Daar stopt ze en wacht het op het teken van de baancommissaris. Ze zucht Sven als verder om haar voorbij gaan. Sander Cuperus, die als nummer 8 startte mij, knikt naar haar als ze langs haar riet. Na nummer 12, Menno Zielstra uit Hallem, stuurt Isa de stokkar de baan op. Nu zucht ze pas hoe volle meesten altijd langs de baan staan. Zo volle publiek is nooit bij een wedstrijd junior stokkar. Er zit ik een soort bekende op de tribune. Zeer ze daar aan mem? Die komt oors nooit naar de baan. Haar mem vindt autocross net echt een sport van een famke. Ze wie er net op chin, maar blied wie ze echt net toen ze haar vertelde over haar nieuwe hobby. Toch zie ze het maar tastien. Al hier zit lef zien dat Isa op streetdance of volleybal gier. Onder het warming-up groensje stelt Henk Jager, voorzitter van de autocrossclub, voorman van de tentenopbouwploeg en omropper de rieders voor. Tot de loertsinstallatie jet Isa vlagen van Henk Jager zijn commentaar. En mijn nummerzoon op de eerste start riegen, uw splitselijke favoriet, Sven Baas van Makkum. Isa kent het publiek razenjaren als ze langs de tribune schiet. Ze is zonder de indruk door het krutte aantal taskogers dat ze meer naar de tribune schuurt als naar de baan. En ze riet Hastje Simon van der Velde aan die het naast haar start. Lokke gaat ze op tier de kop er weer bij en stuurt ze haar stokkar naar de linkerkant. Saf voorkomt ze een botsing in het opwarmroentje. Wollen de rieders nou haar startpositie innemen? Klinkt door de loertsinstallatie. De coureurs rieden stapvoets naar haar plakken. De eerste riegen maar 4 stokkars stiert als eerste stil. Naast Sven stiert Jelle Visser. 2 favorieten sjoggen elkaar aan en beide stekken ze de tom op. Er is wat commotie als de rieders van Riege 2 op haar plak staan. De coureur maar start nummer 4 had motorprobleem. Eerst is er een soort reek en daarna komt er een vlam onder de motorkap waai. Vrijwilligers met brandblussers binnen rap bij de stokkar en witten de brand uit te maaien en de rieder uit de stokkar te tillen. Hij werd naast door de EHBO, maar liet weten dat er oké is. Het lietse incident had een soort oponthoud. De uitbrande wijn moet maar de trekker van de baan lussen worden en daarom besluit de wedstrijdleiding om de oren stokkars een peroentjes rieden te litten. Zo had de trekker de romte om het kadaver van de baan te hellen. Voor Isa komt de onderbreking net meer uit.
Nou zocht ze de volle tribunes niet meer. Nou jet ze het lawaai van de taskagers niet meer. Ze is nou super concentreren. Ze had de complete focus. Ze zocht nou alles in de tunnel. Ze zocht alleen nog de baan en de rieders. Ondertussen tinkt ze onder race. Nummer 4 is uitvallen en dat betekent meer rond aan de binnenkant van de baan. Dat is positief, weet ze. Maar tegelijk vraagt ze haar af of ze wel genoeg benzine tankt had, nou ze extra rondjes rieden matte door die autobron. De meeste rieders voor haar loeken in deze net plande warming-up rondjes hut op en gaan dan weer op een rem. Zo houden ze de motor en de band op temperatuur. Een tactiek die het vaak dient wordt om een betere grip op een baan te krijgen. Maar die het als nadeel had dat het een stuk meer benzine neemt. Isa kiest ervoor om suntjes in een strak tempo te rijden. Zo spaart ze brandstof. Na 4 extra opwarmrondjes krijgen de ridders het seintje dat de startprocedure opnieuw dient wordt. De stockcars kunnen op de rug te eind weer op haar plakken staan. Isa vaagt het stof van het versier van de helm, maar houdt scherp het rode locht boven de start- en finishlijn in de gaten. Als het locht op green springt, gaat de race los. Nu staat er een man op de line, maar een boert in een minuut. De ridders wachten en de spanning rent op. De binnenpeer die zenuwachtig op het gaspedaal traapje. Sven is hier ondocent. Hij zucht strak voor hem uit. Hij jet niet, hij fielt niet. Zijn hartslag is normaal, maar toch is hij zo scherp als een mes. Hij had zijn hand ontspannen op het stuur. Sven is cool, kalm en collected. Hij denkt aan alle trainingen die hij hiervoor dien had. Oeren roensies rieden op deze baan. Hij denkt aan al die uren in de fitnesscel. Onder leiding van zijn huid lange sessies krachttraining om sterker te worden. En nu is hij er klaar voor. Zijn conditie is optimaal en hij had het lichaam van een kickboxer. Ja, hij is er fucking klaar voor. Nog 30 seconden. Isa de Vries luistert naar haar motor. Ze schrikt. Is het loerd dat ze nou jet hetzelfde als Justine bij de training? Het klinkt oors. Ze drukt het gaspedaal wat verder in. Ze jet een scherp loerd. Krekt of slaan 2 stikken eerst in de oor. Kind dit motorke deze race wel on? Ze had deze stokkar kregen van Sven toen hij een gloed nij kreeg van zijn huid. Dit tweede handske had een bult kilometers op het teller. Is het Fries kampioenschap in Brecht 4 voor het wijntje? Isa twijfelt. Geert zei dat de motorke top wie. Het zal net on materiaal is, Rob voor de wedstrijd. Isa skolde te hollen. Liet hij net gek maatje, zei ze naar zelfs. Wat zei Geert ik alweer? Kop omheeg en plat ervoor. Alle rieders drukken het gaspedaal in. Het toerental van de stokkars gaat omheeg. Als een stel brullende leeuwen wachten ze op het groene locht. De laatste seconde dwarje of wie in het oeren. Het publiek en de coureurs houden de adem in. En dan springt het locht op green. Santje rucht voort een traapje het gaspedaal in het op een boaiem. Santje stokkar spatten vooruit. Santje wijn vlinden naar de eerste bocht. Het loert is alderverskorenst. Krekhoff begon de tredde vraadoorlog op een makkelijke crossbaan. Sa fucking loert. De start van Sven is goed, maar net super. Jelle Visser naast hem luidt op dezelfde hichte. Beide hadden ze dezelfde tactiek en sturen ze heeg de bocht in. Sven zit aan de boetenkant en wat even van het gas. Oors beloont de boeten de baan. Door die manoeuvre komt Sven als tweede uit de bocht. Achter hem vliegen 2 stokkars bob op en oor. Lokkig kennen alle orenwijn eromheen. Wij sjoggen Jelle Visser van Halm op kop. Daarachter Sven Baas en Martin de Ruiter op het tredde plak, klinkt door de Loerts-installatie. Isa had een topstart. Geert zei, Geert het. Haast alle rieders sturen naar de start heeg op. Het is er een grutte chaos en het tal van rieders klappen op en oor. Isa bleef onderin en ze had vrijbaan. Na de eerste bocht had ze een onderplakje woen en ze komt als zande op het rug aan. Ze zocht dat Simon van der Velde voor haar riet. Wat hier Geert ik weer zijn? Zorg uit voor het blinde hinder. Hij reed die saf van de baan. Toekrieden, Isa. Toekrieden, zei ze naar zelfs. Simon had de gong erin en snijdt scherp de bocht aan en gooit het door dicht. Isa kende net omhinnen en moet geduld houden. De stokkar van koprenner Jelle Visser maakt het zo'n soort stof dat Sven de remlochten voor hem haast net zien kan. Hij probeert het in een oorspoor te rijden, zodat er wat zicht krijgt. Jelle is een betoefde racer en had een snelle wijn. Sven kiest ervoor om een paar rondjes achter zijn concurrent te rijden.
Zij kunnen zien waar de tas slaan had. Isa zit nog achter Simon van der Velde en volgt hem. In de tweede ronde stoot de bocht ver heeg aan en bij het uitkomen van de bocht gaat hij onverwacht naar de binnenkant van de baan. Daar riet al het Breusma en die kan net een kant op. Er is geen ronde en het twee knalletje naar koron. Isa kan hem maar correct ontwijken. Een oorrieding in de kop van het veld, roept Henk Jager door de microfoon. Simon van der Velde en al het Breusma binnen de volgende uitvallers. Ha, sluit er op het 5e plak. Van 3 naar 5, roept Geert en hij slacht Frank op het schouder, die trok is maar zijn telefoon. Ja, dat gaat goed, maar er is er nog net, antwoordde hij. En als mij net op het schouder slaan, dan krijg ik skokkerige beelden. Sven riet concentreren achter Jelle Visser. Hij zorgt dat de kont van de stokkar voor hem naar elke bocht een zwieper maakt. En dat Jelle het er zwiemen had om de wijn onder controle te houden. In het 4e rondje dwat Sven hem aan te vallen. Hij stuurt naar de binnenkant en trapelt het gaspedaal in. Sven komt naast de koprenner. Jelle liet hem net passeren en maar hij beiden daveren ze over het rug aan. Siede onsiede vleerde ze bocht in. Beide jouws geen krimp, maar centimeter voor centimeter weet Sven de kop te pakken. En het is Sven baas van Makkum die voorop luidt, raast Henk Jager. Het publiek stiert op de banken en wordt gek. Sven de man, forza Sven, roepen Frank en Geert in koor. Isa zit in haar ritme. Ze schiet constant en stuurt handig om uitvallende deelnemers heen. Het rondeboert zit op 5 als ze op snelheid Wesley Jansen voorbij riet. En dus enigste vrouwelijke deelnemer Isabel de Vries van Makkum luidt op het 4e plakje, roept Henk Jager. Toch zijn enthousiasme kiet zijn stem een octaaf omheeg. Voor haar binnen Jelle Visser en Martin de Ruiter mijlkoor in de slag. De 2 rieders maakt zich een spannend gevjocht van, maar had het gewoon net in de gaten dat Isa dichterbij komt. Meterke voor meterke komt ze bij het vjochtje in de duo en maar de 3 ronden te gaan sloept ze stiekem nooit van de plak. En nou op kop Sven baas van Makkum en op plak 2 Isabel de Vries van Makkum. Omroeper Henk Jager is door de emotie haast net te verstaan. De taskogen steen op de banken en klappen hard de hand zeer. Geert en Frank doeken elkaar in de jermen en hossen als lietse ben. Ze gaan heel dood in plaat. Makkum 1 en 2 roepen ze. Sven riet soeverein op kop. Hij weet net wat er achter hem bart. Zijn voorsprong is grut en hij ontspant. Wat kan hem gebeuren? Hij riet voorop en de concurrentie is 4 voort. Hij zucht zijn hart steen bij de finish. Minne baas had de hand omheeg. Wat zal zijn hart blied wezen? De man libbert voor de cross. En volzag graag dat Sven kampioen wordt. En dan ek nog hier op deze baan dit hij zijn soort succes niet. Zijn thuisbaan. Wat zal zijn hart grutsk wezen? Sven ontspant nog meer. Hij riet relaxed door de baan. Nog 2 rondjes. Hoeveel meter is dat nog eens? 600 meter, zo'n 100. Sven komt weer over de finishlijn. Zijn hart stiet ver maar de hand in de lucht. Hij is blied. Of toch net? Is het paniek? Wat roopt zijn hart? Jij Sven het goed? Achter die? In de bocht kan Sven achterom zijn nooit rug aan. Wat zit er daar? Is dat het roze bakje van Isa? Zit Isa achter hem aan? Dat kent toch net? Isa? Zijn vriendin riet op het 2e plak achter hem? Verdomd tinkt er en hij houdt wat meer gas. Isa zit deun achter Sven. Ze had kramp in de voeten en een jermen door zeer. Het zwit rint haar in de egen, maar door het stof hinnen sjocht ze de achterkant van de stokkar van haar vreun. Nog 3 bochten te gaan. Oro Roensie had ze de kans om te winnen. Nog 400 meter de kans om Fries kampioen te worden. Ze zou legendarisch worden. De eerste famke dat kampioen worden zou in de junior stokkarklasse. Kop erbij, denkt Isa. Focus je die. Sven riet verdedigend in het midden van de baan. Isa moet dan kiezen. Boetenom of bintrog. Zij kan Sven opvangen. Isa kiest de boetenkant. Nee, roept Geert. Net de boetenkant. Hij en Frank staan stress door de baan. Frank denkt net meer aan zijn doku. Hij springt op een del en is zijn bezwieren over de klimaatgevolgen van de autocross al heel vierten. Forza Isa, roept er. Geert hing het door het stek en slag maar de vlakke hoorn op het reclamebord. Dit is net de leeuwen, raast er. Isa pakt hem. Isa de Vries wordt hier kampioen.
Sven Baas is nou weer heel bewekker. Hij weet dat er alles uit de kast helje mat om Isa achter hem te houden. Op de start- en finishlijn leidt er nog voor. Het laatste roetje gaat in. Sven manoeuvreert zijn racewijn omheen. Heel wat de ene laatste bocht stuurt weer naar binnen en traapt er op het gaspedaal. De stokkar spat het rug de eind op. Hij draait de hollen naar links en schucht de bumper van Isa. Ze bloot aan de binnenkant. Sven twijfelt. Zal hij de allerlaatste bocht heeg nemen of leeg? De boetenkant maakt meer gong, maar als het aan de binnenkant bloot, is er voor Isa maar één mogelijkheid. Eromheen. Maar dan maakt ze meer meters. Zoals altijd volgt Sven zijn gevoel en kiest voor de boetenkant. Hij gaat vol gas de bocht in. Isa stuurt scherp de laatste bocht in. Ze voelt dat haar stokkar on zijn limiet zit. De racewijn kreeg aan alle kanten. Isa weet dat ze het uiterste vregen mat van het materiaal. Ze verliest haast de controle, maar houdt de stokkar op de baan. Ek haar lichaam kreeg zwieren klappen en alle spieren door haar zeer. Weg snijdt Sven van boven naar onderen en de twee makkemers komen naast nog uit de bocht. Het is nu nog 100 meter om te finish. En Sven en Isa komen nu uit de bocht en één van de twee wordt hier Fries kampioen. Raast Henk Jager in de microfoon. Het publiek had het niet meer van de spanning en balt de twee naar de finish. Ze liggen nekken on nekken. Het is maar het bleerte eeg net te zien wat er voorop loopt. Is het Isa? Is het Sven? Isa zit aan de binnenkant en Sven aan de boetenkant. En dan stuurt Sven naar binnen. Hij komt dichter bij de stokkar van zijn vaan. Isa schucht naar rechts en merkt dat Sven nog haastje naar ons zit. Hey, roept ze. Maar dat jet net in. Sven komt heel dichter bij haar. Nog 74 meter. Aan de binnenkant van de baan is een greppel. Net jip, maar daar wil je maar de crosswine net inkomen. Isa wordt heel tijd meer in de richting van die greppel drukt. Ze ging geen kant uit. Sven bleef naar links gaan. Isa had geen keus en houdt het gas erop. Links is de greppel en aan de rechterkant Sven Baas. Ze zit in een sandwich. En dan is daar het moment. Sven stuurt nog meer naar links en rekt het voorbaan van Isa. Het stuurt shit Isa uit de hand. Maar nog een telletter kan ze haar herstellen. Haar achterbaan hing het boppen de greppel, maar met alle kracht die ze in haar lichaam had, kon ze de stokkar op de baan houden. De auto slipt en stiert scheef op de baan. Lokkig rent de motor nog en ze zet haar racewijn weer in de versnelling. Ze gaat zuntjes naar de finish die Sven al voorbij is. Isa verneemt dat het vehikel haast niet meer te sturen is. Ze zat skeer onder de rechterkant en het shield stiert scheef onder. De finish is nog 50 meter, maar Isa gaat traag naar de eindstreep. De motor maakt het rochelende loeren en is ons in een. En op nog geen 20 meter van de finish wordt ze inhellen door Jelle Visser en Martin de Ruiter. Tergend stadig komt Isa als vierde oer de finish. Zodra deze oer de eindstreep is, houdt de motor er maar een klap mee op. Krieze reek komt onder de kapwaai. Isa docht de gordels aan en komt een lijn uit de stikkende stokkar. Eén keer boeten stiet ze te trillen op haar voeten. Al haar spieren doorgezeer. Als ze van de baan rennen wil, zakken ze door haar knippels. Ze is helemaal oneen. Dan wordt het haar zwart voor de ogen en valt ze om. Ze wordt wekker als ze in de EHBO-post zit. Een man met een wit shirt, maar erop een reed kruis, stiert door heen boert. Hoi, Suiter, wat is die naam? Isabel de Vries. Hoeveel stij? Goed, zei Isa moeisem. Hier gaat ze wat te drinken en hij jouwt haar een blikje cola. Voorzichtig neemt ze een slokje. Ha ik woen? Vreegt ze. Nee, zei de EHBO'er. Nevens mij had Sven Baas woen. Do wie is vierde. Isa knikt en neemt nog een slok. 4. Minne Baas hinkt zijn hut als een kind naar het Riedenskwartier. Daar parkeert Sven zijn stokkar en springt redelijk kwiek uit de wijn. Minne gooit zijn stok aan de kant en neemt zijn zoon in de jermen. Mijn kampioen, roept er. Oh, Sven, wat ben ik grutsk op die. Doop is mijn held. Fries kampioen. Dit is de mooiste dag uit mijn leven. Sven Baas is de beste. De koning van de cross. Sven liet de complimenten over hem heen komen. Hij is er verlegen van. Op wat voor plak wie Isa? Vreeg het er. Isa? Ik heb geen idee, antwoordde zijn huid. Maar wat kan u dat schelen? Doop is kampioen. Geert en Frank staan recht achter de finish en ben verbjusteren. Ze kunnen net leeuwen wat ze kreks jongen. Toch is het weer. Sven Baas had Isa de Vries van de baan rieden. Sven had bewust zijn Isa onrieden. Beide jongens had duidelijk jongen.
Frank scoort het zien hollen en smiet zijn blikje boeletje in een reclameborden. Dit kent toch net, Geert? Ik weet net volop van de sport, maar dit is vals spul. Geert smiet van Leeuwkes zijn kep op een groen. Hij is sprakeloos. Ze sjuggen dat Isa van het circuit droegen werd. Ze hingen als een slappe theedoek tussen de vrijwilligers van de EHBO. Dit liep nergens op. Dit is misdierig, zei het lang omlet. Kunnen we hier wat ontwaan? Is er een jury? Kunnen we de beelden waarom zien? Is er een VAR? Vreegt Frank. Geert denkt even na en zei dan: Kom, we beginnen uit het Ridderspark. Minne baas hier stiekem een liets flesje champagne in mijn naam en dat spuit het door de gouden stokkar in als Geert en Frank bij de winnaar aankomen. Je moest in je feest te vieren? Vreegt Geert kalm. Zijn kep stiet hem scheef op de holle. Ja, vanzelfs, zei het Minne fleurig. Sven is kampioen, of hij je dat net zien? Sven stiet naast de stokkar en zijn gezicht is zwart van de stof. Ja, wis, we hadden alles zien. En we hebben baas je manoeuvre zien op het rug aan. Ja, en? Minne dochter Noezel. Die kampioen die je nog als je voort stiert te zien, mat hem skam je. Die skam je. Dat is ik daar, Sven. Wat stoot die is misdierig. Geert vliebet de roer. Frank die scheef achter hem stiert, knikt heftig. No. Wat het nou zou ik menen? Wees blied voor Sven dat de kampioen is. Sven had onsportief rien. Frank wil ik wat zeggen. Wat hij die bij Isa wie net fair. No. Us vegetarische slager had hij niet en ik verstand van autocross. Maar je dodi maar drok hoe broeikasgas en hoe CO2. Minne baasje min 8 naar Frank. Misschien had ik de titel van de doken verroren in Sven Baas, winner en loser, zei Frank remietig. Dan moest u de uitslag hellen willen, Sven, kiet Geert verder. Ze moeten hij skorsen. Toen was Isa maar opzet van de baanrieden. Geert is leuk en zijn holle is zo reet als een tomaat. Nu moest even luisteren, monteurke, zei Minne baas en de dochter stapt naar voren. Dit is het Fries kampioenschap. Het gaat je net om ooiebollen. Je wilt je het strien voor de heegste eer. En ja, de wordt er soms hier een tikje uitdeelt. Dat komt voor. Dat is part of the game. Dit is autocross, geen balletdoensje. Geert ziet op exploderen en hij gooit zijn cap van Leeuwkes nog een keer op de groen. Zijn eigen spattenviewer. Sven, roept er. Sis dood wat. Doos is hij maar wat naar die voeten te zien. Toen is bliksems goed dat stoof fout wiest. No? Sven zaait neer, pakt een handdoek en vaagt het zwit en het stof van zijn gezicht. Ik want nevens mij naar de prijsuitreiking. Saais. Het is druk bij de feesttinten. De taskogers, belangstellenden en de rieders staan voor het podium, dat dagelijks de prijzen uitreikt worden. Voorzitter, omroeper en prijsuitreiker Henk Jager is druk dwaande met het kleerlezen van de blom en het delzetten van de prijzen. Zijn lichtblauwe shirt had krutte donkere plakken van zwit. Hij neemt nog een slok water en pakt dan de microfoon. Test. Ja, hij doet het, roept Grauwe Sierbe en hij docht zijn tom omheen. Beste mensen, begint Henk. Beste mensen, mag ik even je aandacht? Dan kunnen we beginnen met de prijzen van de junior stockcar. Stilte, raast Grauwe Sierbe. Het publiek houdt nou op met praten. Onwijzeren, het is er 4. De prijsuitreiking van het Fries kampioenschap junior stockcar hier op een makkelijke crossbaan. Het publiek klapt. En wat een wedstrijd hebben wij sjoen. Wat wie het verskworrende spannend. De Santje beste Frieske crossers hadden er een wier spektakel van maken. Ik weet net hoe Jim het belibben ha, maar ik hier het zwet in de bil naad. De taskogers leidje. En dan de dramatische ontknoping in het laatste rondje. Wat een spanning. En wat fantastisch dat er echt nog 2 makkemers op kop lijnen. Dat is geweldig voor ons dwarp en ik voor ons vereniging. De wind instemmend mompelen. Fantastisch, roept Henk nog een keer. Maar dan ook de prijzen. Op het derde plak is eindige Martin de Ruiter van de Jouwer. Het publiek applaudisseert als Martin op het ereskavot stiert en een beker en een medaille in ontvangst neemt van Henk. En dan op het tweede plak Jelle Visser van Hallem. Jelle stapt op het podium en viel naar het publiek. Maar Bliert is er net. Hij kreeg het wat een gruttere beker en ik een medaille. Maar hij is zichtbaar teleurgesteld. En dan nou de man van de dag. De man die het wielste nog maar 5 jaar is. Nou al een legende is. De man die het libbert voor de cross. Die het hem alroende winter kapot traind had om hier te winnen.
Een absoluut racetalent en een echte makkemer. De zoon van uw erelid Minne Baas. Hier is de Fries kampioen Sven Baas. Het publiek maakt het een orkaan onloerd. De meesten roppen en razen en klappen in de hand. Sven springt op het podium met de voest in de loft. Dan staat er op het heegste treedje van het scafot. Lokwijnsje Sven, do bist een grut kampioen, zei Henk. En hij jouwt Sven een bosblom en een extreem grutte beker. Nog één keer een daverend applaus voor de Fries kampioen Sven Baas van Makkum. Wel lieten de taskogers hailleren en de vlucht bier door de loft. Sven stiert maar de beker omheen. Geert, Frank en Isa staan aan de zijkant en sjuggen uit het tafereel op het podium. Sjug hem der steen, zei Frank. Hij verzint die beker net. Isa stiert maar de hand in de boezem van een kwarte broekje en zaait neer. Geert skoddert zijn holle. Wacht je even, meisken, zei Henk. Sven Baas wil ik nog wat sissen. Sven stapt van het scafot, luidt de blomdel en pakt de microfoon. Beste meisken, zei er, mag ik je me aandacht? Ik wil eerst het bestuur dankzij voor de organisatie van het FK in Makkum. Het wie een grote klus voor uw liedse verhiening, maar alles wie perfect regelen. Dank daarvoor. Er klinkt een beskeerde applaus. Dan haak ik de volgende maaidieling. Sven liet de stilte vallen. Beste meisken, dit wie mijn laatste race. De taskogers schrikken en houden op met praten. Geert, Frank en Isa sjuggen elkaar verbaasd stonden. Dit Fries kampioenschap wie mijn laatste race, zei Sven nog een keer. Ik weet dat de eerste trein van deze wedstrijd naar het Nederlands kampioenschap in Rosmalen maaien, maar daar zal ik net starten. Ik houd er mij op en stem mijn plak A onder nummer 4 van deze wedstrijd. Ken dat, voorzitter? Henk Jager zucht op het briefje maar de reglementen. Hij helpt zijn schouders op. Nevens mij klopt het dat. Dan scoot automatisch de nummer 4 eromheen. Prima, zei Sven. En dan wil ik nog wat sissen. Ik bied mijn excuses aan Isabel de Vries. Ik vind dat ik net eerlijk rieden heb. Ik ga mij opzet benijdielen. Dat hier net matten en dat spiet mij. Dat wie fout. Ik wie fout. Geert, Frank en Isa jaren de speech van Sven maar iep moeilijk aan. Haar eigen bisse grut als autobahn. En dan nog één ding, en daarna houd ik op. Ik zeg sorry in Isa hoe je doen. Ik heb wat dien dat net goed wie. Ik ben te vier gien en daar ga ik spiet van. Nou is Sven even stil. Daar ga ik weer spiet van Isa. En ik hoop je dat Stommer van jou kist. Het is moe stil bij de feesttinten. Je kan een spjelde vallen jaren. Isa sjocht naar de groen. Haar lange hier hing het voor haar eigen. De drip vocht van haar noos. En dat is geen zwit. Nog een keer. Dank al leren en maak je er nog een mooie racedag van. Minne Baas die het verbuster in het publiek. Hij weet net wat er jet. Is dat zijn zoon daar op het podium? Binnen dat Svensie worden? Worden die het als kogels door Minne zijn ziel knallen. En dan komt Minne in beweging. Hij wringt hem door de meeske massa richting het podium. Wat flikst mij nou? Raast er als het Chinoe Sven stiert. Wat fliksto? Sven staat eerst neer en het publiek is stil. Sven, ik praat je dij. De Fries kampioen zet de cup maar de krutte eren op het podium. Sven, sinds dat het net weer is, roept zijn huid machteloos. Sven stapt naar het roeren van het podium en zaait. Ik houd op. Ik ben een kleermaai. Minne Baas koddert zijn holle. Dat kan net. Dit is nog maar het begin. Het FK is het begin. Dit is een opstap. We gaan in september naar Rosmalen. Het NK. Sven joeg van het podium aan naar zijn huid. Luister je huid. Ik wil niet meer. Ik wil niet meer trainen. En elk weekend naar de cross. Er is meer dan alleen een autocross. Zijn huid joeg wanhopig naar hem. Nog maar een paar stapjes en we gaan Europa in. Toen stond het begin van een prachtige carrière. Een carrière dat ik alleen nog maar van drieën koe. Sven stiert maar de Jermen oeren nog. Juist. En daar draait het bedij om. Ik moet 10 drieën wie een maatje. Omdat sto de top net helle hast, moet ik het wan. Omdat sto frustreren bist, omdat het tijd het slag is. Maar ik kan nice voor die. Daar ga ik geen nog doen. Minne Baas hap naar azem. Zijn eigen rooien in de kassen. Na alles wat ik voor die diena. Al die trainingen. Al het yield dat ik erin stussen ha. Die toezende oeren met die op een paard.
Al die energie die ik in die tussen ha. Had alles dan voor neer west? Het publiek doet net te bewegen. Het is deerstil. Misschien wel, zei Sven. Alles moest draaien om de cross. Het giet dus altijd door de cross. Oorpraat is er net. Ik ben er kotsmisselijk van. Sven is even stil. De cross had een soort kosten. Dat is wier. Maar het had ik een soort stikmakken. Stilte. Het is net toevallig dat men bij u zwaai is. Denk daar maar eens zo naai. Die woorden komen als een granaat binnen bij mijn baas. Hij krimpt in de noor. De stok valt hem uit zijn hand en hij zakt het op knibbels. De omstanders generen naar de groen. Sven stapt van het podium en rent naar zijn vriend. Hij houdt de blom om Isa. Die neemt zijn zwaaiend om. Er wordt eerst neer het zijn. Frank zit zenuwachtig in zijn hier te klauwen en Geert loopt om zijn cap. En Isa? Isa verskoelt haar eigen achter een gediend van hier. Ik, bekent Sven. Ik ga een dwaaswest. Sorry. De trein knikken. Ik weet net wat mij moet keren, maar het spiet mij. De vreun skokskouder je wat. Open knibbels, zei Frank. Wat? Open knibbels, baas. En Frank zet zijn mobiel op video. Donder je op, zei Sven. Isa en Geert gaan naar Frank. Open knibbels en vreeg je om verjouwing, Sven, baas, zei Frank van achter zijn iPhone en hij sjocht serieus. De orenvreun knikken. Werkelijk, mag ik dat voor je me dwaan? Zei Sven en zijn kop stiert op onwaar. Ja. Sven zucht de jip en zakken tot de knippels. Dan begint Frank te luid zien. Jee, Sven, baas. Wat bestoon een mietje. Ik zou mezelf nooit zo vernederen litten. Ik zou sissen, ik ga mijn excuses ombeen. Ik ga net op een knibbels voor mijn maten. Dat best echt een poesie, zei Frank, als Sven voor hem boegt. No luidt Geert en Isa ik. Dan slacht Sven maar zijn vuist zo vol als een kind op Frank zijn dikke teen. Die springt wit hoe heeg en raast als een baarg in de slachthuis. Zijn dure mobiel zielt tot de loft. Dit fliks me nooit weer, Vega, mij zou vernederen. En oors ben ik daar verst achter mijn stokkar en rit ik krekselang ontwijd bagenkoor weer in ons bezit ha. Isa en Geert skateren het uit en Frank maakt het nu voor een sprong. Hij springt heger als hij ooit dien had als keeper van Makkem onder section. Maar vreun, zei Sven, als ze uitlaken binnen. Het is gloepende warm. Zullen we naar het strand? Nou gaat de holle van Frank omheeg en komt er weer een glimp op zijn lippen. Goed plan, zei er. Fuck die cross. Nog geen 10 minuten later rennen ze op het strand. Geert en Frank draven als jonge hoen op het warme zon. Frank skopt zijn schoen uit en liet hem in het water vallen. Isa en Sven rennen hand in hand op de grens van water en laan. Dat wie een verrassende en mooie speech, zei Isa. Ach, zei Sven en hij skopt zijn scientie. Nee, echt. Ik wie onder de indruk. Haar vreun helde de schouders op. Het wie de wieriet. Het kwam met mijn het. Moedig omdat het waan voor het publiek, zei Isa. Maar was het echt op bij de cross? Ja, definitief. Ik had er geen nog meer aan. Altijd maar trainen en altijd die kritiek van zijn hart. Ik ben klaar met de cross, zei er. En hij luidt zijn eer oer het schouder van Isa. Maar ik ga nooit toch, gaat verder. Het NK is toch op 3 september in Rosmalen? Ja, knikt Isa. En daar was Geert als verste monteur. Maar eens moet er echt een coach bij. Een coach die gemene trucjes ken. Iemand die weet hoe je sneaky kampioen wordt. En iemand die het heel goed masseren kan. Isa laat het. Has misschien iemand in gedachten? Sven docht als denkt de jip naai. Nou, ik weet wel in. Ik zal mij opofferen. Ik ben beschikbaar. Beide mat ze light zien. Toen ben je bij onom. En Isa jouwt hem het uit. Dan zitten we nog maar Frank. Och, zei Isa, die ken ik wel mooi. Kinderen een video hoe die maat zien. Of voor de catering. Dan laten we Frank vegetarische hamburgers bakken. Oh my god, die ben echt net te fretten. Geert en Frank stoeien in het onjippe wetter. Duitse toeristen geven schrik aan de kant. Kom, wij gaan ik het wetter in. Dan spelen wij het zwit en de smarges van de cross van ons lief. Ja, lekker, zei Isa en ze draaft Isa maar in. Sven komt achter haar aan.
Als ze bij Frank en Geert binnen, liet ze haar in het warme water vallen. Hey, het breidspeer is Rick, zei Frank. En daar zit de vrouwenvreun in het water van de baai van Makkum. Geert waskert zijn cap. Weet je hem wat, zei er? Dit wordt een fantastische simmer. De oren knikken. Wieren worden Geert, zei Isa. Het wordt een allerverskorens fantastische simmer. En ze haalt Sven weer een tuut. Sven gaat steen en steekt zijn voet in de lucht. Fuck de cross. Forza de cross. Forza!